Wij zijn HFC en HFC is sinds 2012 de friendly local b-boy crew van Heerlen. We zijn met 3 boys van de crew naar New York toe gegaan. Diego, Marciano en ikzelf als brekers. 3 leden van HFC die bij Mighty Zulu Kings zijn aangesloten. Deze keer hadden we de mogelijkheid om de jonge generatie mee te nemen en hen ook onder te dompelen in de cultuur in New York. Wat echt een unieke ervaring was om gewoon ook hun daar toch mee in aanmerking te laten komen. Ja, de naam Heerlen fucking City is eigenlijk heel random ontstaan sowieso. Alleen later viel uiteindelijk alles wel op zijn plek, omdat we best wel een zware haat-liefde relatie hebben met de stad Heerlen. Daardoor kunnen we ook niet echt weg hier, want de ligging van deze stad is super chill en je bouwt hier natuurlijk ook heel veel dingen op met de crew. Ja, toen wij eenmaal benaderd werden, hebben we de kans gekregen om tijdens IBE in 2022 samen met een legendarische formatie te dansen. Tijdens deze IBE weer. We have Mighty Zulu Kings! Say what? Yeah. Rock, rock. Fire! Say what? Fire! Mighty Zulu Kings! Marciano! MC Show! Crew heeft de top 8 gehaald en de andere crew heeft de finales gehaald. En dat was voor ons een teken van oké, dit is weer die energie die we in 2022 ook hadden met de crew. We moeten hierop doorpakken. Want ja, we moeten gewoon samen blijven creëren. Er ligt heel veel kansen, heel veel mogelijkheden om hetgene waar wij echt in geloven en wat wij voelen over te dragen. Die Zulu Kings is een collectief die eigenlijk begonnen is in 1973, wanneer hip-hop cultuur ontstaan is. En wat Mighty Zulu Kings belangrijk vindt om uit te dragen is de 4 elementen van hip-hop. Dat is DJ, MC, breaking en graffiti. En deze 4 elementen zijn eigenlijk samen begonnen in een collectief, Zulu Nation heette dat vroeger. En de b-boy tak daarvan, oftewel de break tak daarvan, zijn de Mighty Zulu Kings. Ik denk dat die verbinding onbewust zo sterk is tussen Heerlen en New York dat mensen echt geen idee hebben hoe dicht het ook bij elkaar ligt. Totdat we de energie hier naartoe brengen en iedereen het voelt, dan is het zichtbaar. Ja, wat je vooral merkt is het verschil tussen de breakscene daar en hier. Omdat de energieën daar anders liggen, omdat het daar ook echt vandaan komt. Dus al loop je een rondje door de stad, daar wordt muziek gespeeld. Daar zie je dat iemand is aan het breken op straat. Het blijft daar altijd leven, zeg maar, hip-hop. Dus het maakt niet uit of je daar nu voor break bent of niet, je zal het sowieso altijd tegenkomen. En hier in Nederland is dat gewoon heel anders verpakt. Als in, wij krijgen het wel mee, maar het is natuurlijk een verwaterde versie van hoe het daadwerkelijk echt daar leeft. En hoe MZK de cultuur daar levend houdt, dat inspireert ons als HFC om het zo door te zetten hier in Heerlen. Om bij Mighty Zulu Kings te komen is het eigenlijk gewoon het format dat ze bij motorclubs ook gebruiken.
voordat je echt officieel bij de crew zit, word je door de hele crew ingebetteld. Het is wel gewoon een heel tof idee om je strepen te moeten verdienen om ja, ook uiteindelijk kennis te mogen voordragen met die naam op je rug. Alien Naz. Hij is wel iemand die heel veel invloed heeft gehad op hoe de cultuur nu beweegt en eigenlijk hoe heel veel mensen naar break ook kijken. Hij is eigenlijk sinds de jaren 2000 ook de leider geweest binnen New York van Mighty Zulu Kings. Ook weer zo'n gevalletje van, het is heel raar om mensen te ontmoeten die je alleen maar op video hebt gezien of zo. Je weet niet hoe iemand is als persoon, je kent hem alleen maar vanwege zijn dans. En nog steeds als je zijn hele uitstraling ziet, voel je wel die energie die hij op de vloer altijd meebracht. Hij is gewoon precies dezelfde guy als dat je ziet in zijn break. Vaak wordt er niet heel veel uitgewisseld qua woorden of zo, maar soms is een energie al genoeg. En om erkenning te krijgen van een persoon die invloed heeft gehad op die manier is dope. En dan hebben we Prevail. Prevail is de homie. Prevail is eigenlijk ook de verantwoordelijke die ons uiteindelijk echt tot de crew heeft geleid. Hij heeft ons voorgesteld aan iedereen en hij is gewoon op dit moment denk ik een van de meest invloedrijke binnen MZK. Hij zorgt dat iedereen van alle verschillende chapters in alle landen eigenlijk oké is en heeft contact met de mensen die daar dan weer zeg maar, de leiding nemen. En ik kreeg een bericht van hem of ik zeg maar, de verantwoordelijkheid op mij wilde dragen om samen met Snap uit Italië, de Europa chapter, te gaan leiden. Of in ieder geval de verantwoordelijkheid nemen dat ik daar naar kijk. Wat dat precies inhoudt is om evenementen te organiseren onder de naam van een groep. Maar ook om te kijken welke mensen we kunnen inzetten voor welke battle. En ook ervoor zorgen dat iedereen in contact komt met de mensen van de groep die niet 1, 2, 3 op iedere event zijn. Ja, het is een blessing man, dus ik denk dat de toekomst er goed uit gaat zien, sowieso voor HFC crew. Los van alles wat we doen staat HFC op 1, familie is 1. En daarnaast hebben we nog een tweede familie, dat MZK is natuurlijk. Ik blijf gewoon doen wat ik altijd doe. Ja, al die jaren al gewoon consistentie erin willen houden. Sowieso nog steeds HFC boven MZK. Altijd. Dat is toch je eigen familie. Altijd man. Zo altijd. We zitten met z'n allen gewoon op één plek, dus dat is sowieso het ding. Als HFC en MZK zo blijven doorbouwen op nationaal en internationaal gebied, denk ik wel dat wij heel veel mensen zouden kunnen inspireren.